Boeren en arbeiders leven hier naast elkaar en met elkaar. En het was een wijs beleid dat de groep een arbeiderswoningen heeft doen bouwen aan de rand van het akkerland. Geen massa-opeenhoping in grauwe huurkazernes, maar zoveel mogelijk kleine eigen woningen, waardoor die tienduizenden verbonden bleven met de goede aarde. Het is een gemeenschap die hier leeft en werkt van boer en arbeider. Want hun aller bestaan is direct of indirect onverbrekelijk verbonden met dat ene centrale punt, de mijn. Dit is Nol en zijn kameraad Schenk. Ze staan naast elkaar aan het koolfront en ze hebben dezelfde liefhebberijen, de harmonie en de duivelsport. Bovendien, ja Nol, we hebben het over jullie, maar geneer je niet, over een half uur gaat de bus, laat je dus niet ophouden. En dat is Bongers. Hij heeft 9 kinderen, niet Bongers, 2 volwassen dochters, getrouwd met mijnwerkers, en 4 zoons die ook de kost verdienen op de mijn. En dit is Schenk Kusters. Over een paar jaar zit het erop, Schenk, 40 jaar ondergronds. En dit hier, Houwer Wetsels. Houwer Bremen, Houwer Jurissen. En zij zijn de acteurs van deze film. En die duizenden anderen die eveneens hun bestaan vinden honderden meters onder de grond. En daar horen die duizenden anderen bij die boven de grond hun werkzaamheden verrichten. De verbandmeester, de portier en de bedrijfsleider, de lasser, de tekenaar, de mechanicien, de secretaresse, de bankwerker en de baas, de constructeur, de telefoniste, de badmeester, de laborant, de elektricien, de bedieningsman en de ophaalmachinist. En het is de mijn die hen samenbindt.
Hier, met het afhalen van de penningen, begint iedere ondergrondse dienst. Dat is niet alleen een administratieve, maar ook een veiligheidsmaatregel. Want niemand gaat ondergronds voor hij zijn penning heeft afgegeven en niemand verlaat de mijn voor hij zijn penning heeft teruggehaald. Glück auf. En met ruim 40 km per uur glijdt de lift door de schacht, de toegangskoker tot die andere wereld, 300, 500, 800 meter onder de grond. Aan lange ijzeren kettingen hangen de Duitse plunjes in het verlaten badlokaal. Nummer 2745, Harry Schaaks, schiethouwer. Met zijn luchthamer boort Schaaks de schietgaten die met dynamietpatronen worden bezet. Om de steenkool te bereiken drijft hij horizontale gangen in het gesteente. Schieten is een verantwoordelijk werk dat iedere dag weer de uiterste voorzichtigheid en grote vakkennis vraagt. Nauwkeurig wordt de steengang afgelicht om zeker te zijn dat er geen explosief mijngasmengsel aanwezig is. Hein Hekman, Houwer. Hein heeft de opzichter nodig. De een heeft de boodschap doorgegeven aan de ander, want een ongeschreven wet bepaalt dat iedere mijnwerker zijn kameraad alle hulp verleent die hij nodig heeft. Nummer 1170, Cher Smeets, Lader. Smeets was de jongste uit een boerengezin, maar het ondergrondswerk betekent een goed loon. Hij stuurt een stroom van kolen in de lege wagens. Ieder jaar raakt Nederland dichter bevolkt, dus kolen, meer kolen. In het uiterste zuiden van ons land ligt een kostbaar bezit, eigendom van heel het Nederlandse volk. Staatsmijn Wilhelmina. Staatsmijn Hendrik. Staatsmijn Emma. Staatsmijn Maurits, staatsmijnen in Limburg. Het is nog stil in de nauwe dorpstraatjes, wanneer de mannen van de ochtenddienst op weg gaan naar de mijn om de nachtdienst af te lossen. Want de mijnen werken continu. De mannen van de mijn wonen verspreid over geheel Limburg. De bus is een onmisbaar middel van vervoer.
Meer dan 100 bussen rollen vrijwel onafgebroken over de Limburgse wegen. De Schachtbok. Hier klopt het hart van de mijn. Over een reusachtige draaischijf loopt een zware stalen kabel. Daar zijn de beide liften aan opgehangen waarmee het vervoer door de schacht plaatsvindt. Als de ene lift reist, daalt de ander. Als de ene beneden is de andere boven. Met schutzeven worden uit de gewonnen kool eerst de grote stukken afgezeefd. Met de kool komt echter ook een hoeveelheid stenen naar boven. De grote stukken steen worden op een leesband uitgelezen. Bergen van steen in het vruchtbare Limburgse land. Nadat de stenen met de hand verwijderd zijn, is de stukkool voor verzending gereed. Ook uit de fijnere kool moeten de stenen worden verwijderd. Dit geschiet mechanisch in de kolenwasserij. Honderden pompen, verdeeltafels, trommels, transportbanden. De kolenwasserij is een imposant bedrijf en nergens komt duidelijker tot uitdrukking met hoeveel zorgen er gestreefd wordt een zo zuiver mogelijk product zonder stenen af te leveren en die kostbare grondstof, de steenkool, zo economisch mogelijk te verwerken. Zelfs uit het zwarte waswater worden nog de fijnste kooldeeltjes gewonnen. Het scheiden van kool en steen is een gecompliceerd proces. Indien men echter nagaat welke arbeid er nodig is om 1 brokje steenkool naar boven te brengen, dan spreekt het eigenlijk vanzelf dat in de zin van een wetenschappelijk bedrijfsbeheer er alles op gezet wordt ook het kleinste deeltje te houden en een scherpe scheiding te verkrijgen tussen kool en steen. Als men ondergronds kolen delft, ontstaan er open ruimten. Men kan dan 2 dingen doen. Of men haalt de ondersteuning weg en het dak stort in, of men vult die ruimten op met stenen. Duizenden wagens vulstenen gaan ieder etmaal naar beneden. Op 5 kilometer van de schacht staat bedieningsman Bonnema bij de wagenkiep en stort een wagen stenen. Tien meter lager staat Hein Klomp aan de blaasmachine. Een krachtige stroom perslucht drijft de vulstenen door een stalen buis naar het pand dat 300 meter verder gevuld moet worden en waar Houwer Mertens aan de blaaspijp staat. Wat is dat? Kan ik lassen komen? Laat maar komen! Met grote kracht vliegen de stenen tot in de uiterste hoek van het pand en vormen een compacte massa die de gebergte druk kan weerstaan. Want 300 meter boven dit punt ligt een dorpje. En terwijl onder de grond een machtige industrie op volle toeren draait, volgt hier het leven de rustige gang der seizoenen. En toch met onzichtbare banden is heel deze kleine gemeenschap verbonden met wat daar onder de aarde gebeurt. Want het is maar goed dat vader Mertens, die aan de blaaspijp staat, wel wat anders te doen heeft dan zich druk te maken over de ondeugden van zijn zoon Louieke. En met schrik bemerkt moeder Mertens op dit ogenblik dat zij nu toch weer die werkboek van haar man vergeten heeft. En die jonge kerel die een dag vrij heeft gelopen om aan te tekenen op het gemeentehuis, stond anders kolen te scheppen op de transportband. En dat kerkje waar hij en zijn meisje over 4 weken zullen trouwen, staat precies boven het punt waar vader Mertens het pand met stenen vult.
En omdat dat kelkje daar net boven staat en misschien zou verzakken als men het pand zomaar liet instorten, daarom veegt Mertens zich het zweet van het voorhoofd. Het pand is voor 10 meter met stenen gevuld. Achter het net van kippengaas gaat inmiddels de koolwinning ongehinderd voort. Dit zijn vader en zoon Smeets. Voor de zoveelste maal onderweg van huis naar hun werk. Vader werkt op de staatsmijn Emma. Hij is ploegbaas op een diepte van 700 meter. Zijn zoon Kees is leerling van de OVS, een school waar jongens als deze voor ondergronds mijnwerker worden opgeleid. Naast de hoofdingang van het mijncomplex bevindt zich de portiersloge. Iedere mijnwerker, iedere kompel, pakt hier een penning. Op deze penning staat een nummer, zijn eigen nummer. Hoewel het nog ongeveer 3 kwartier duurt voor de mannen naar beneden gaan, is het merendeel van de mijnwerkers al op de mijn. Haast hebben ze niet, deze mensen. Het werk ondergronds heeft ze kalm en bedachtzaam gemaakt. In de loonhal wordt nog even een sigaretje of een pijp gerookt, want daar is ondergronds natuurlijk geen sprake van. Sommigen, onder wie vader Smeets, gaan naar een van de loketten waar ze speciale aanwijzingen voor het werk ontvangen. Over instructies gesproken, ook voor Kees en zijn klasgenoten, is het zo langzamerhand tijd geworden naar een van de vele leslokalen te gaan. Iedere mijnwerker neemt behalve een stevige portie brood ook thee en koffie mee naar beneden. De koffie of thee wordt thuis in de fles gedaan en hier gaat er kokend water bij. De lampisterie. Iedere mijnwerker pakt hier zijn accu die automatisch is opgeladen en zijn petlamp. Op sommige plaatsen ondergronds is weinig licht. De petlamp geeft voldoende licht om erbij te kunnen werken. Nog steeds is ondergronds de zogenaamde Davy-lamp in gebruik. Met deze lamp, genoemd naar de uitvinder, de Engelsman Davy, kan het reukloze, ontplofbare en dus gevaarlijke mijngas worden opgespoord. De vlam in de kop van metaalgaas verandert naarmate er meer mijngas aanwezig is. Eerst wordt getest of de lamp niet lekt. Men maakt overigens meer en meer gebruik van nog modernere apparatuur voor het opsporen van dit gas.